Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal, vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En het belangrijkste bericht is dat Curaçao historie geschreven heeft. Gisteren speelde Curaçao haar eerste WK-wedstrijd. Dat was tegen Duitsland. Het is geëindigd in 7-1 voor Duitsland, maar Curaçao heeft het heel goed gedaan. En vooral het feit dat het aantrad tegen Duitsland op het WK, dat er eerst 1-0 werd gescoord door Duitsland en daarna Curaçao door Livano Comenencia 1-1 scoorde, zorgde voor heel veel vreugde bij heel veel Curaçaoënaars en ook voor mensen die Curaçao een warm hart toedragen. Het was een grote wedstrijd voor Curaçao in een enorm stadion en een fantastische sfeer was er te zien. En we zagen het al vanaf het moment dat het volkslied werd gezongen. Dick Advocaat, de bondscoach van Curaçao, hield het toen ook niet droog en moest net als heel veel Curaçaoënaars een traantje wegpinken. Zoals gezegd, Curaçao stond al snel na 6 minuten op achterstand door een doelpunt van Felix Mecha. Maar Curaçao scoorde later en wist uiteindelijk 1-1 te maken door een doelpunt van Livano Comenencia. Echter, einde van de eerste helft stond Curaçao toch alweer achter. En ook in de tweede helft ging Duitsland door met scoren. Maar niettemin een mooi historisch moment en een hele emotionele ontlading van heel veel spelers en fans in Houston in Amerika. Aanstaande zaterdag wordt gespeeld tegen Ecuador. En Curaçao leefde helemaal mee, dat ziet u op de beelden. Er werd hier op het eiland overal gekeken naar de wedstrijd. Er werd thuis gekeken, er werd bij de snack gekeken, er werd op een terras gekeken, er werd bij Zambiel gekeken. Er werd bij Curaçao Dome gekeken, er kwamen heel veel mensen bij elkaar. Overal werd blauw gedragen en werd er genoten van de wedstrijd. Die vooral met het doelpunt van Livano Comenencia tot een enorme ontlading overal zorgde. Curaçao heeft al gewonnen omdat ze gekwalificeerd zijn. En daarmee hebben ze een belangrijke prestatie neergezet. Maar het heeft ook heel veel te maken met de trots op het eiland en de trots van de bevolking. Die hierdoor natuurlijk een enorme boost gekregen heeft. Het is iets wat de hele wereld ziet en wat positief uitstraalt op de hele wereld. En hier op het eiland wordt nu alweer uitgekeken naar de volgende wedstrijd. Maar deze wedstrijd, die hebben we in de pocket. Vermelding in Guinness World Book of Records. Dat gebeurde zondag, een paar uur voor de wedstrijd. Toen was minister-president Gilmar Pisas in Houston aanwezig bij een ceremonie van de Guinness World Records in Houston. Vanwege de opname van het Caribische land als de kleinste deelnemer aan een wereldkampioenschap ooit. Behalve Pisas was er ook minister van Onderwijs, Cultuur, Wetenschap en Sport Citre van Heijdorn, minister Charles Cooper van Financiën en VVRP en minister van Economie Roderick Middelhoff. Verder was de voorzitter van het Curaçaose parlement, Virginio Braunbil, aanwezig en de huidige voorzitter van de Curaçaose voetbalbond FFK en ook oud-voorzitter Jean Francisca, een van de grondleggers van het huidige succes. De hele ceremonie werd gehouden in het Hotel Zaza Museum District in Houston, dat ook blauw kleurde door de vele Curaçaose fans, maar ook vertegenwoordigers van het bedrijfsleven en media die aanwezig waren. Reis Braunbil is onrechtmatig, dat zegt onder meer Giselle McWilliam van de fractie Man Pin. Zij noemt de procedure voor de goedkeuring van de reis van Braunbil naar het WK in strijd met de wet. En ook de leider van de PAR, Quincy Girigori, schreef op sociale media: 15 dagen plezierreis op kosten van het volk, terwijl veel mensen niet eens benzine kunnen betalen. De voorzitter van het parlement zou zich moeten schamen. De PAR heeft tegengestemd. En ook Man Pin laat weten, onze fractie had geen bezwaar tegen het bijwonen van de eerste wedstrijd. Dat is een heel belangrijke en symbolische vertegenwoordiging. Maar 15 dagen om 3 wedstrijden bij te wonen, wat heel veel geld kost, dat is iets volgens de Man Pin niet correct. En ook de wijze waarop het in het parlement is besproken, moet volgens haar nader worden bekeken. En het feit dat ook de huidige vicevoorzitter niet aanwezig is en ook griffiepersoneel in Amerika is, betekent dat het parlement eigenlijk niet kan functioneren. Veedief gepakt en mishandeld, dat gebeurde allemaal afgelopen weekend.
eigenaar van Hoffy San Miguel, die was woedend. Toen bleek dat tijdens de wedstrijd van Curaçao in Amerika tegen Duitsland onbekende mensen zijn geiten hadden gestolen. Hij was woedend en hij slaagde erin een van de 2 daders uit zijn huis te halen. Een andere heeft hij ook aangetroffen en die heeft hij ernstig mishandeld. Dus het slachtoffer, de boer, was boos op de veedieven. Eentje heeft hij opgepakt en de andere heeft hij in zijn ogen nogal mishandeld. U ziet het op de beelden. Dus daarom werd hij zelf ook aangehouden wegens zware mishandeling. Opnieuw vermiste toeristen gered. Dat gebeurde vrijdagavond, maar het werd afgelopen weekend bekend. De toeriste was urenlang vermist in de ruige natuur van San Pedro. Het gaat niet om een toeriste, maar het gaat om een man, zo lees ik hier. Die was al volledig de weg kwijt toen hij ging wandelen bij San Pedro. De helikopter van de kustwacht moest worden ingeschakeld en de toerist wist al snel te worden gelokaliseerd. De man is van de rotsen gehaald en overgevlogen naar de basis op Hato. Vandaar is hij per ambulance met spoed overgebracht naar de spoedeisende hulp van CMC voor medische verzorging. Ongeluk met quad op de Caracas-Baaiweg. Dat gebeurde gisteren. Op de Caracas-Baaiweg vond er een verkeersongeluk plaats tussen een quad en een minibusje. 2 mensen raakten gewond, waaronder de bestuurder van de quad. Die brak beide armen en een been. Daardoor had hij natuurlijk direct dringende medische hulp nodig. Een passagier in het minibusje kwam bekneld te zitten, waarna de hulp van de brandweerwagen moest worden ingeroepen om de vrouw uit haar benarde positie te bevrijden. 2 ambulances kwamen ter plaatse en vervoerden beide slachtoffers naar het CMC voor verdere gespecialiseerde medische behandeling. Wij gaan even naar een break. We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Zoals gezegd een historische dag, dus we gaan even nog terug naar die wedstrijd. Want ook Bonaire leefde mee met Curaçao. U ziet dit op de beelden. Bonaire stond ook in het teken van Curaçao. De deelname zorgde voor een bijzondere sfeer op het eiland. Van kerken tot horecagelegenheden. Overal leefde de wedstrijd tegen Duitsland. Op verschillende kerken werden tijdens de zondagse diensten aandacht besteed aan het historische optreden. En sommige kerkgemeenschappen organiseerden na afloop zelfs gezamenlijke kijkmomenten. Maar ook op andere plaatsen, op strandtenten, restaurants, cafés, overal werd gekeken. En dat zorgde voor een enorme sfeer op Oranje, op Bonaire, waarbij niet alleen Oranje-fans aanwezig zijn, Curaçaona's op Bonaire, maar ook Bonaireanen en iedereen juichte voor de Blue Wave. En ook Nederland leeft mee met de Blue Wave. Onze collega Marco Zani Willems die ging een kijkje nemen bij de Maassilo in Rotterdam, waar heel veel mensen bijeenkwamen. Curaçaonaars, mensen die Curaçao in hun hart gesloten hebben, die allemaal bijeenkwamen om te kijken naar deze bijzondere wedstrijd, om het gezamenlijk te vieren. En u heeft het zelf gezien, dat leidde soms tot hele emotionele momenten. En hier op Curaçao werd overal gekeken, maar was het ook heel druk in de Curaçao Dome. En het internationale persbureau AFP die heeft de volgende korte fragmenten van deze bijeenkomst op een rijtje gezet. En u ziet de sfeer in de Curaçao Dome.
Porque não andrei a minha sorte junto. Parli bro. Oh, ok, vero. Hansen, ande di là. E se tem algo que está feito de nossa história, porque ele não está bem com ele. Passaram que vai nunca vai venda. Dan gaan we naar internationaal nieuws, want de rechtse presidentskandidaat in Colombia, de La Espriella, die heeft een laatste campagnebijeenkomst gehouden. Dat deed hij vanuit een kogelvrij glas, een beschermde cabine. En de kandidaat die is een van de 2 overgebleven kandidaten van de presidentsverkiezingen. Die worden op 21 juni gehouden. En daarbij zal hij het opnemen tegen Ivan Cepeda. En dat is de politieke erfgenaam van de huidige zittende president Gustavo Petro. Maar het is vooral een strijd tussen links en rechts. De rechtse kandidaat, de La Espriella, wil een kleinere overheid en een beleid dat gunstig is voor het bedrijfsleven. De linkse kandidaat die wil hogere overheidsuitgaven aan sociale programma's. Op 21 juni wordt het spannend in Colombia, omdat dan bekend wordt welke kant het land opgaat. En hoewel veel Colombianen zich zorgen maken over de golf van guerrilla-geweld en andere vormen van geweld die de verkiezingscampagne hebben overschaduwd, zeggen deskundigen dat de economie de grootste uitdaging vormt voor de volgende president. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Exceptionaal. We zijn er morgen weer en ik hoop u ook het allerbeste. Tot ziens. Dag.